Nou, dat is echt wat. Goedemorgen. Wat zullen we nog krijgen? Nou, wij vreden nu zo. Waarom ben je de auto aan het poetsen? Nou, dat zal ik je correct vertellen. Hij had een week stilstaan en ik moet naar het ziekenhuis van mij. Want mijn man is juist erop nam. En toen, nou kan je haast net op de ruiten zien. Ik denk, maak hem dan maar even een skiermaatje. Net voor ongelukje. Maar je man is correct opgenomen. Ja, die is juist erop nam. Die heeft moeilijkheden met de voeten. Dus de kracht wie er wat uit. En nog was hem even onder ziekje en zat dwande. Ja. Zit je er doorheen? Nou, wel wat. Ja, die is 83. En dan is het moeilijk, hè? Je weet er nooit wat de toekomst brengt. En we hadden dat net kwijt. Wij zijn 62 getrouwd, dus. En dan word je graag naar Schotse terug, hè, met zijn beiden. Maar dat lukt niet altijd. Wat mooi, al 62 hier. Ja. En gelukkig hier, dat is nog veel belangrijker. Hè? Ik kan heel skof net rijden, maar nou ja, het lukt wel. Maar ik vind het verloren. Ik vind het verloren verkeer en het is met de druk. Maar ik red het wel op, jij. En ik rijd wel goed verder. Ik ben ook wel voorzichtig. Maar het is mijn hobby net. Dan ben ik gewoon die keer voor de aardigheid even een eindje rijden. Maar dat zal ik dus nooit doen, nee. En ben je ook al hoe de 80? Ik ben 80. Ja, ik ben net een jonge blom meer. Maar ik kan me nog aardig redden. Gelukkig wel. Je struint vlot om mijn auto heen, dus ik zeg. Ja, ik red het wel op. Maar ik, hè? Ik heb net allebei in de lappenmand. En dan komen we er net. Maar goed, hij zeilt net in de hand, hè? Absoluut niet. Nee. Maar dan moet je maar ophouden, want ik moet mijn auto klaarmaken. Nou, sterkte.